Minister wil oplossing voor wateroverlast in Sluiskil. Het is maandag 31 mei, dit is Zeeland Nu. Bewoners blij met luisterend oor. Een kustmarathon zonder beperkingen. En wat gaat er gebeuren op dit stuk land? Goedenavond. Minister Cora van Nieuwenhuizen wil dat alle betrokkenen bij de wateroverlast in Sluiskil met elkaar om tafel gaan. Dat zei ze vanmiddag na een gesprek met de inwoners. Die zitten door die wateroverlast al jaren met ondergelopen kelders en beschimmelde muren. Ze pikken het niet meer. Schimmel aan de muren en afbrokkelend pleisterwerk. Sluiskil kampt al jaren met overlast van water dat zou doorcijpelen vanuit het kanaal van Gent naar Terneuzen. Een groep inwoners heeft vorig jaar de stichting Wateroverlast Sluiskil opgericht. Ze stellen Rijkswaterstaat en de gemeente Terneuzen aansprakelijk. Bijvoorbeeld in de zomermaanden dan zit het vocht hier tot 60 centimeter vanaf de grond. Zie je gewoon een hele vochtige plek op de wand. En we hebben toen ook aangekaart dat het meeste vocht van het kanaal afkomt. Maar ze doen er gewoon niks aan. En we hebben dat diverse malen aangekaart bij de gemeente, maar er komt niks los. Ik ben heel boos. Ja. In Sluiskil staat collega Ariane Laforte, die vanmiddag bij het bezoek van de minister aanwezig was. Ariane, de bewoners komen er al jaren niet uit met zowel de gemeente als Rijkswaterstaat. Op het eerste gezicht lijkt het opvallend dat nu de minister zelf polshoogte komt nemen. Ja, dat zou je denken hè, in tijden van corona en kabinetsformatie. Maar ja, Waterwegen zit toch echt bij haar in de portefeuille. En de bewoners hebben nu ook met juridische stappen gedreigd. De minister bracht vandaag een aantal informele bezoeken aan de zuidwestelijke delta waar ze projecten bezocht. En koos daarna toch voor de publiciteit, voor de openheid met haar komst naar de Ark in Sluiskil. Waar ze sprak met een aantal bewoners. En die vertelde over de wateroverlast. Dat een combinatie is van verbreding, verdieping van het kanaal van Gent naar Terneuzen. Ja, een combinatie ook met rioleringswerkzaamheden, drainage. Schrijnende verhalen van bewoners over water die door de vloer heen naar boven komt. De kasten met beschimmeld voedsel, beschimmelde kleding, vochtige bedden. Verhalen waar de minister toch van onder de indruk was. Ik snap ook heel goed dat ze een soort van ten einde raad zijn en hier aandacht voor vragen. En ik denk dat het ook goed is dat we met alle betrokken partijen hier eens goed naar kijken. Want dit is natuurlijk niet iets wat eindeloos kan blijven voortduren, dit probleem. Want dat is natuurlijk de vraag. Wat kunt u als minister voor ze doen? Nou, dat heb ik ook eerlijk gezegd, dat weet ik op dit moment niet. Maar ik denk dat het goed is om met alle partijen alles eens op een rijtje te zetten. En gezamenlijk te kijken, niet naar elkaar te wijzen, zwarte pieten, wie heeft wat verkeerd gedaan. Maar te kijken, hoe gaan we het nou met elkaar oplossen. Op dit moment ben ik al blij dat er überhaupt eens iemand naar luistert. En dat ze de moeite nemen om af te komen naar Sluiskil, om inderdaad eens te praten met de mensen. Ariane, tot slot dan nog wel even. De gemeente Terneuzen was er niet bij en dat is toch een belangrijke partij in dit conflict. Ja, minister Cora van Nieuwenhuizen had eigenlijk ook gewild dat de gemeente Terneuzen, maar ook bijvoorbeeld havenschap North Seaport bij het gesprek aanwezig waren geweest. En North Seaport die natuurlijk ook actief is in het kanaal van Gent naar Terneuzen. Maar de bewoners die zeiden, wij hebben de afgelopen jaren al zo vaak tevergeefs op de deur geklopt van de gemeente Terneuzen, zeggen ze, en van North Seaport. Wij willen dat zij er niet bij zijn. Wij willen vandaag zelf met de minister praten. Collega Ariane Laforte in Sluiskil, dankjewel. Zonder beperkingen en met toeschouwers. In oktober is er weer een kustmarathon zoals vanouds. De veiligheidsregio heeft dat in overleg met de gemeenten Veren en Schouwen-Duiveland laten weten aan de organisatie van het grootste Zeeuwse sportevenement. Ja, het is heel goed nieuws natuurlijk. Wij zagen al dat er landelijk ook enorme verbeteringen zijn. Maar na overleg van de week met de burgemeesters en de veiligheidsregio is toch het bericht gekomen dat we de volledige kustmarathon met alle onderdelen in oktober kunnen organiseren zonder enige restricties. Dat is voor ons heel positief nieuws, maar voornamelijk toch voor de deelnemers die willen gaan trainen. Die willen ook weer uitzicht hebben op een mooi evenement. De laatste editie in 2019 werd gewonnen door Samantha Luitwieler en Tim Pleijten. Die laatste heeft al aangegeven zijn titel te zullen verdedigen in oktober. En wat is hij hier blij mee? 2:33:14, ook nog een persoonlijk record. Uitstekend gedaan.
De vestigingen van het Calvijn College gingen vandaag weer open. Alle leerlingen mogen weer naar school. Sommige andere middelbare scholen doen dat pas op 7 juni. Maar de directeur van de vestiging in Krabbedijken vond dat ze lang genoeg hebben gewacht. Wat mij betreft is het gewoon op tijd. Ja hoor. Dat er in de gemeente Rijmerswaal, waar Krabbedijken onder valt, nog relatief veel coronabesmettingen plaatsvinden, is voor de directeur geen probleem. Natuurlijk denk je daarover na, maar we hebben gezegd van nou, als het mogelijk is en vanzelf nemen we ook de maatregelen die nodig zijn. En het verlangen om de leerlingen weer te ontmoeten, dat overheerst wel, ja. En die leerlingen die zijn maar wat blij dat ze weer naar school kunnen. Ja, zeker. Ik vind het heel leuk dat ik iedereen weer kan zien op school, heel mijn klas dan weer en zo. En het is mooi weer, dus het is weer leuk om naar school te komen. Nee hoor, het is wel gezellig weer met je hele klas. En volgend jaar ga ik naar Goes, dus dan is het weer een andere klas. Dus de laatste tijd met dezelfde klas is wel gezellig. Ja, je ziet iedereen weer. Vrolijk toch? Na een forse daling van vorige week blijven de coronacijfers in de ziekenhuizen nu stabiel. Er liggen 14 zeven met ernstige klachten in het ziekenhuis. Dat is net zoveel als vorige week. In totaal liggen er 3 COVID-patiënten meer in de Zeeuwse ziekenhuizen. Die komen van buiten de provincie. Het ziekenhuis ADZ in Goest heeft vandaag ook laten weten dat ze vanaf volgende week weer meer van de reguliere zorg kunnen leveren. Maandenlang was er in verband met de coronazorg een van de operatiekamers gesloten. Die gaat nu weer open. Als hij straks weer draait, zal dat even wennen zijn voor de inwoners van Oost-Soeburg. Hun molen heeft 2 jaar stilgestaan, want hij was in slechte staat. Maar niet lang meer, want vandaag kreeg hij zijn wieken weer terug. De gemeente Vlissingen verwacht dat de molen volgende week weer kan draaien. De skyline van Vlissingen verandert ook. De kenmerkende hijskraan bij scheepswerf Dame wordt afgebroken en verhuisd naar Rotterdam. Hij is eigenlijk al 5 jaar niet meer gebruikt. Hij is aan het roesten, er komt olie uit lekken. Dus hij staat eigenlijk alleen maar in de weg. In Rotterdam wordt de kraan gerestaureerd en omgebouwd tot luxe hotel. Wat de bedoeling is dat bij de machinekamer komt de kamer. Bovenin komt nog een kamer en dan daaronder ook nog een kamer. Dus dat is wel een duur hotelletje. Ja. Over 3 dagen is de kraan volledig gedemonteerd. Er komt geen nieuwe voor terug. Hij is de op 1 na langst zittende burgemeester van Nederland, Jan-Frans Mulder van Hulst. Al 18 jaar is hij de eerste burger van de gemeente. En hij gaat vrolijk nog even door. Ah, kijk, wat leuk. Welkom. Dit is mijn werkplek. Kom verder. Dus hier gebeurt het allemaal? Hier gebeurt het allemaal, ja. En in tijden van corona bent u helemaal vaak te vinden hier, lijkt me. Ja, het is allemaal schermwerk. Ja, je kan het thuis ook doen, maar ja, ik vind het wel belangrijk om gewoon op het stadhuis te zijn. En ik heb een beetje uitzicht, dus ik heb ook zicht op de markt. Dus ik kan alles een beetje in de gaten houden. En dat doet de burgervader van Hulst al sinds juni 2003, na de herindeling van Zeeuws-Vlaanderen. Daarmee is Mulder de langstzittende burgemeester van Zeeland. Op 1 juni wordt hij opnieuw beëdigd en begint dan aan zijn 4e en laatste ambtstermijn. Maar die 6 jaar gaat de burgervader niet volmaken. Ik ben 66, ik ben aan de route 66 begonnen nu. Dus dat betekent, ik wil de raadsperiode zoals die nu is afronden tot volgend jaar maart. En dan kan de nieuwe raad, die kan ik dan opstarten en het college. En dan kan de nieuwe raad de selectieprocedure beginnen om te komen tot een opvolger. Het is ook een beetje samenspraak geweest. Ik vind het ook leuk om dan door te gaan en het ook te zorgen voor een warme overdracht. Maar burgemeester zijn in tijden van corona is andere koek. Het is vreselijk. Zegt u met een grote glimlach. Ja, ik zeg eigenlijk, er is niks aan. Het is echt, het is zo totaal anders. Alles via die schermpjes. Het is juist het leuke om als burgervader in je gemeente de mensen te ontmoeten. Ja, dat is allemaal weg. Dus ik zie uit naar eigenlijk dat laatste jaar alles nog even een keer echt op een normale manier mee te maken. Reacties om het stokje na 18 jaar eens over te dragen kreeg Mulder niet. Nee, het is eerder van, ga je dan al weg? En mensen die feliciteren, die vinden het leuk. En veel felicitaties gekregen ook. Ze zijn me nog niet beu. Ik denk dat het de klik is die je hebt. Dat was vanaf het begin. Ik kan gewoon mezelf zijn.
in een leukere gemeente als Hulst ga ik gewoon niet vinden. Heel raar, maar wel waar. ...14 hectare groot moet het worden. En daarmee is het dan ook meteen het grootste van Zeeland. Voedselbos De Beheerlijkheid bij Brouwershaven. Met vooral fruit en kruiden. Maar zover is het nog niet. Nu lijkt het nog een kale vlakte. Maar over een paar jaar zal het achter dit hek heel anders zijn. Op dit perceel bij Brouwershaven komt een groot voedselbos. Dat commercieel moet gaan draaien. De initiatiefnemers beginnen dit project vanuit een overtuiging. Omdat wij eigenlijk iets terug willen geven aan de volgende generatie. Dat wij denken dat er een heel groot klimaatvraagstuk ligt waar we allemaal aan moeten voldoen. En dit is eigenlijk een druppel op de gloeiende plaat, maar wel een druppel die hopelijk inspireert. Het is vanuit een idealistische filosofie begonnen, maar we zijn alle 3 ondernemers en willen er ook degelijk wat van maken dat je kan zien dat je er ook geld mee kan verdienen. 23.000 planten van ruim 700 soorten worden hier in de komende jaren gefaseerd aangeplant. Een gedeelte wordt toegankelijk voor het publiek. Voor de mensen die geïnteresseerd zijn in wat is nou een voedselbos, maar ook voor onze collega-agrariërs. Dat ze kunnen zien van hé, wat is het nou precies en hoe gaat het dan in zijn werk? Maar ook een heel groot stuk educatief. Dus dat scholen hier met kinderen naartoe kunnen komen en kunnen zien van hé, wat gebeurt er nou eigenlijk, wat groeit er nou eigenlijk in de natuur en wat kan je ermee? Voedselbossen hebben een tij mee. De overheid wil meer bossen in ons land om de klimaatdoelen te halen. Daarnaast zoekt ze naar duurzamere verdienmodellen voor de landbouw. Op het biologisch akkerbouwbedrijf van Sonja en Emiel van de Vijver in Grauw werd 4 jaar geleden een voedselbos aangelegd. Hier zijn ze enthousiast. Ik leer hier ook nog elke dag van. Elke keer als ik hier weer kom in dit bos of in het voedselbos, dan verbaast het me soms wat hier allemaal gebeurt. Het feit alleen al dat dit hier al bijna tunnels zijn waar je door kunt lopen, dat had ik nooit kunnen denken dat dat zo snel zou gaan. We hebben het allemaal over het CO2-probleem op deze planeet. En dit pakt heel veel CO2 richting grond ter benutting van je planten uiteindelijk. Dus je hebt een enorme binding daarmee. Terwijl je op het akkerbouwbedrijf, daar gaan weer veel CO2 de lucht in. Omdat je bijvoorbeeld de akkers, die maak je eerst weer kaal. Je moet opnieuw in gaan zaaien. Je moet ook gaan bemesten met dierlijke mest. En dat geeft best ook weer CO2-uitstoot. Dus dit systeem, als je dit goed voor elkaar hebt, dan is het voor natuur en milieu gewoon een stuk goede zaak. Deze planten staan er meerjarig. Hè? Dus het is, je hoeft maar 1 keer aan te planten en dan is het klaar. We noemen het ook wel luid en nieren. Je plant het zo aan dat er het hele jaar door wat te oogsten valt. Kok Jeroen Vonk uit Grauw is inmiddels een van de afnemers. Voor mij is echt een meerwaarde dat gewoon als je het zo vers plukt en het is allemaal zo puur natuur, onbespoten. Ja, ik proef echt gewoon meer smaak aan de kruiden, maar ook de asperges. Ja, het zit echt vol van smaak, maar ook natuurlijk vol met goede vitamines en voedingsstoffen voor ons. Voordat het op Schouwen net zo weelderig is als in Grauw, moeten we dus nog even geduld hebben. Al verwachten ze wel dat er volgend jaar al iets te oogsten valt. Net als gisteren was het een mooie en vrij rustige lentedag, maar de zon was fel en het werd 23 graden. Morgen eigenlijk precies hetzelfde weer als vandaag. Woensdag wordt het ietsje warmer. Daarna meer bewolking, kans op buien en alweer iets lagere temperaturen. Op onze Facebookpagina vind je nu meer over Danny Vera. Die is jarig vandaag en viert dat met een speciale videoclip. Voor nu nog een hele fijne avond.